De bestuurders van provincie en wetterskip moesten van een hut onloeken. Maar uiteindelijk slag het om het eerste wetter het gebied in te krijgen. En met dat wetter moet er eigenlijk naar je naartoe komen. In ieder geval maakt iets hopelijk een heel goede paaiplak voor de vis, met name voor snoek. En daarnaast de oeverzoon is bij heel ondiep online, oprennend, maar een hele zoek van in op zoon. En als er vis in komt wat je niet aanpaait, komt er ook jonge vis in, wat bijvoorbeeld de lepelbek verongelukt en andere visitende soorten. En een eindje erop is die naar je naartoe er al. In de vleermoezen en zweltjesbunker. Ze wenen er in één grote bulte, maar hebben totaal geen last van elkaar. De oeverzwaluwen jagen overdag op insecten en dat doen de vleermuizen 's nachts. Dus ze vullen elkaar eigenlijk perfect aan. Dus 24/7 jacht op kleine insecten. In totaal wordt er goed 100 hectare onder wetter zetten. Maar het wetter moet net alleen van naar je naartoe zorgen, maar ook een soort naar je recreanten. Benam kuierders. Wat is er nog mooier? Even een slingerige maatje terug in de natuur, even met wetter langs rennen en dan even onderwijs op een bankje zitten of op het vogelkijkpunt even door het geest. Het recreatiepark De Potten hoopt het je van te profiteren. De verwachting is dat er een nieuwe groep mensen aankomt op het park. Nou, naast de wettersporter verwachten wij een nieuwe doelgroep en dat is de natuurliefhebber. En ik denk dat er een prachtig gebied voor online is van die 100 hectare.